Ik ben Bert Nieuwenhuis en ik woon hier in Beestersweg. Ik ga naar het administratiekantoor. Ik werk in prototypes, maar ik wil bij klanten. Van bank tot inkoop en salarisadministratie. Mijn administratiekantoor hield precies van correcte cijfers. Ja, het is voor mij echt een bewuste keuze om het in het Fries te doen. Ik beziek eigenlijk wel zoveel mogelijk in het Fries te communiceren met de mensen. En ja, dat moest op zijn Fries. Dus dat mijn C en vandaag. Ja. Ik wil zo Fries te halen dat ik denk, ja, dat moet wel in het Fries. Ja, je kan wat makkelijker uitlezen. Vaak is het toch in de Friese taal ben we gewend. En als het dan uitlezen mast naar de meeste taal, ja, ik denk dat er meer begrippen van is. Ja, ik besteen dik 13 jaar voor hier, 12 jaar hier. Toen vond ik het ook wel leuk om een orennamen te bedenken dan alleen mijn achternaam op als bedrijfsnaam. En ga ik een nieuwe website laten en toen ben ik heel wat aan Google geweest van goh, wat voor namen past een beetje bij mij. Dus het Frieske Wordboek erbij en nou, wat alternatieven opschreven en zo kwamen we dus op het woordje precies. En toen ben ik te keuren met de hoen en het boskin en toen dacht ik van nou, het maakt eigenlijk wat ondersteunen en het is van correcte cijfers worden. Ik denk, dan hadden mensen daar ook een beetje in de gaten waar het om gaat. We hebben echt wel reacties van mensen die, vooral als ze Friestalen binnen of als het ergens bist en dan zeggen ze wat steert er nou correct of wat houdt dit in. En op parkeerplakken en ja, dat had echt een hele grote reacties. Vooral mee dat ik ooit dacht hier dat het hard zou. Was nou ik meer met het Friesk in die bedrijf? Wij helpen daar graag bij. Praktisch, creatief en financieel. Zoek op onze website voor meer informatie.